Goedenavond, het is eerste Pinksterdag, 28 mei. En u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Een 17-jarige jongen uit Goes is afgelopen nacht overleden na een ongeluk in Kattendijke. Hij is door onbekende reden met zijn scooter tegen een geparkeerde auto gereden in de Blokhuisstraat. De jongen is na medische hulp van het team van de traumahelikopter uit Rotterdam met een ambulance naar het ziekenhuis in Goes gebracht, waar hij uiteindelijk is overleden. Koeien, octopussen, walvissen, teddyberen. Je kan het zo gek niet bedenken of vliegeraars gooien het de lucht in tijdens de 6e editie van het Vliegerfestival in Renesse. Ja, daar word ik heel blij van. Echt super mooi dat er zoveel vliegers en zoveel enthousiaste mensen die samen vliegen. Dat is eigenlijk het belangrijkste, gewoon om mensen te laten zien wat er meer mogelijk is dan alleen maar een beetje op en neer vliegen. Ook belangrijk bij zo'n festival, de wind. Er is stevig wind. U moet ook echt aan de bak. Dat moet met dit soort vliegers, want je bent echt met een andere soort vlieger bezig. Dus je moet daar iets meer bewegen in plaats van alleen maar statisch te kijken. Maar ook voor de vliegeraars met de wat rustige vliegers is het soms aanpoten. Als het een beetje onstabiel is, ja, dan is er wel wat meer werk om ze boven te houden. Ja. En hoe is dat vandaag? Vandaag is supergoed. Lekker weer, lekker windje ook. Morgen is de laatste dag van het Vliegerfestival, maar de organisatie is nu al tevreden. Zo gewoon. Hartstikke goed. Ik zeg altijd, als je 1 dag mooi weer hebt in het weekend, dan zijn we al geslaagd. En we hebben nu al 2. Dus naar heen te gaan, gaat helemaal goed. Het festival Klompop in Overzande is toe aan zijn 41ste editie. Zo zag het feestje er gisteren uit in een van de tenten. Vandaag, op de laatste dag, genieten de bezoekers van straattheater en het zonnetje voor de muziek op de podia begint. Wat maakt Klompop nou zo leuk om ieder jaar naartoe te gaan? Eigenlijk vooral de sfeer. We kennen hier heel veel mensen en dat maakt het ontzettend gezellig. Het is een beetje ons kent ons, net als bij Rieps. Hartstikke gezellig dus. Heeft u nou lang van tevoren al een kaartje hiervoor gekocht of heeft u wat langer gewacht? Nou, sterker nog, ik heb net gewoon hier een kaartje aan de dingen gekocht. We zijn op de fiets gestapt en we zijn hier toe gereden en een kaartje gekocht aan de binnen. Dus ja, als het gereden had, had het niet geweest. En dat merkt de organisatie ook. Bezoekers wachten langer met het kopen van hun kaartje, maar kopen dan wel vaker een kaartje voor meerdere dagen. De vrijdag is bij ons nu meer een volwaardige festivaldag. We hadden Urban Dance Squad als afsluiter vrijdagavond. Nou, er stond hier al een goede tent vol. En we zagen ook wel meer campingtickets voor vrijdag, zaterdag. Dus er waren er wel die een heel weekend ervan maakten. En vanavond, het is eerste Pinksteren, dus iedereen is morgen lekker vrij. Dus nou ja, dat loopt nog wel even door. Na 4 jaar is hier de nieuwe roman van Jan van Toortelboom, Mauk. Vader is schoolhoofd en meester van de hoogste klas. Hij staat er in zijn okerkleurige schort, kalkvegen van het krijt aan zijn heupen. Tegen mijn omgeving zag ik wel zo van, ja, ik had een schrijftipje. Geen writersblok, want daar geloof ik eigenlijk niet in. Maar een schrijversdipje na de dood van mijn vader in 2018. Toen was ik bezig met mijn laatste roman, Jagersmaan. En toen voelde ik al van, er is iets veranderd, er is iets weg. En dat had te maken natuurlijk met het verdriet en de rouw. Dus vandaar dat ik dacht van, ik ga even wat tijd nemen. En toen heb ik dit schrijfhuis gebouwd. En heeft het geholpen, een huis bouwen, om weer verder te kunnen schrijven? Ik merkte dat ik wel niet schreef, dus geen letter. Maar toen ik dit bouwde, bouwde ik ook in mijn hoofd aan het verhaal Mauk. Haar naam was Lily. Als ik in die tijd met mijn cowboys en indianen een verhaal uit het Wilde Westen speelde, dan zag ik haar voor me. Was ze de squaw van Mauk Tomahawk. Mauk is een oudere man die zodanig in zijn eigen verhaal geloofd heeft. Een verhaal dat is opgebouwd uit zijn spelelementen van vroeger met zijn poppetjes. En de werkelijkheid die hij heeft ervaren en dat trauma. En dat is gaan gisten, dat is gaan omvormen tot iets wat hij ziet en denkt dat zijn leven was, maar eigenlijk zo niet was. Het seizoen voor Goes zit erop. Het had nog een kleine kans om de na-competitie om promotie naar de 3e divisie te halen. Maar hier tegen Achillesveen komt het al snel op achterstand. Een geweldige goal van Jens Verschuren. Veel wedstrijden was Goes nog van afhankelijk. Maar het moest in ieder geval zelf winnen om die kans op een periodetitel levend te houden. Dit is de 1-1 van Erwin Fransen gisteren in die wedstrijd.
tegen Achillesveen. En dit is ook de 2-1 van Jesse Kalwij. En Goes doet ook wat het moet doen. Het wint. Maar de resultaten op de andere velden zijn niet voldoende. Deze goal is nog van Erwin Fransen. 1-3. Het wordt uiteindelijk 2-3. Goes sluit het seizoen winnend af. Maar na afloop zijn er toch wat beteuterde gezichten. Teleurstellend. We hebben een prachtig seizoen achter de rug. Goed voetbal, mooie goals. Iets te veel gelijk gespeeld, maar 6 keer verloren. Alleen ja, ik denk dat de verliespartij tegen Spijkenisse een paar weken geleden, ja, dat de das omdoet. En meer sportnieuws natuurlijk in Omroep Zeeland Sport. Stefan, wat zit er in je uitzending? Vanavond zie je in Omroep Zeeland Sport meer beelden en reacties uiteraard van die wedstrijd van Goes in Veen tegen Achillesveen in de 4e divisie. Maar er is meer vanavond in de uitzending. Er is een reportage over Steve Schalkwijk uit Vlissingen, de spits van Hoek, die al 21 keer scoorde dit seizoen en daarmee topscorer werd van Hoek in de 3e divisie. En er is atletiek, er zijn beelden van de stadsloop in Middelburg over 7,5 kilometer. Alle reden dus om te kijken. De zon was weer in goeden doen vandaag, ondanks dat er redelijk wat sluierbewolking was van tijd tot tijd. Maar dat hinderde weinig. De temperatuur kwam ook iets hoger uit dan gisteren, met de aantekening dat het aan het water in de aanlandige wind ook vandaag niet echt warm was. En de zon kwam mooi op in alle vroegte en daar moet je nu toch echt de wekker voor zetten, want het is nu rond 5:05. Vannacht is de minimumtemperatuur 10 à 11 graden en het blijft een beetje waaien en er wordt ook wat frissere lucht aangevoerd. Dat uitzicht morgen in een aantal perioden met vrij veel bewolking en ook in redelijk wat wind. Er komt windkracht 4 tot 5 te staan, uit noordoost tot noord en 's middags langs de kust zelfs af en toe windkracht 6. En met 17 of 18 graden als maximumtemperatuur is het zomerse gevoel even wat minder. Dat is het dinsdag ook. Ook dan is er een afwisseling van bewolking en zonnige perioden. Woensdag en donderdag volgende week is de meeste tijd weer zonnig en dan wordt het 20 graden of zelfs iets meer. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.